Komende zondag wordt voor de 15e keer de Mariekeloop georganiseerd. Dit jaar kun je naast de 5 en 10 kilometer ook 7,5 kilometer lopen. Voor de jubileumeditie heeft de organisatie een nieuw concept bedacht. Ja, Mariekeloop bestaat al 15 jaar dit jaar en we hebben het omgedoopt tot de Mariekeloop at the Park. We hebben het hele evenement opgepakt en verplaatst naar Park Brakkestein, een prachtig park hier in Nijmegen. En we gaan daar een echte loopfestival van maken. We hebben een afstand toegevoegd. We hebben nu de 5 kilometer, 7,5 en de 10 kilometer. En die starten en finishen ook allemaal hier in het park. Hieromheen zit er dan ook nog een heel groot festival met optredens, foodtrucks, een kidsplein. Heel veel shopmogelijkheden, massage, omkleden, alles hier in het park. En we maken er echt een groot feest van. We zijn altijd wel om bijzondere edities te doen bij een jubileum. En wij zien ook wel dat daar vraag naar is en dat dit ook echt aanslaat. En dat we hierdoor ook weer een nieuw publiek aanspreken. Echt het festivalpubliek die we daardoor in beweging zetten. En wij zien ook dat het aanslaat. De 7,5 kilometer kunnen deelnemers kiezen of de makkelijke route en die gaat om een heuvel heen. Of een wat moeilijke route over een heuvel. Uiteindelijk loop je dezelfde afstand. Alleen als je over die heuvel gaat, ja, dan moet je inderdaad eerst die heuvel op en naar beneden. Daarachter staat een kleine verrassing. Dus dat is een klein dingetje op het parcours van de 7,5 kilometer. Ja, wij 9000 loopsters en daarnaast nog vele toeschouwers. Het park is gratis toegankelijk voor iedereen. Dus hier van alles te beleven, de hele dag door. Vanaf 10 uur zijn we geopend. En ik verwacht totaal wel 20.000 mensen hier aanstaande zondag.